We gaan lekker beginnen. Nou, fijn dat jullie er allemaal weer zijn. Nou, ik ga vanavond deze kaart maken. Dus ik heb al een mooi voorbeeldje. En dat is gemaakt. Ik heb hier de matkaart al klaar liggen. Met de Scarecrow stempel CMS 451 van Stempels Anonymous van Tim Holtz Collection. Ja, de lamp schijnt er een beetje in. Ik zal hem even zo houden. Dan kun je het beter zien, denk ik. Zo, ja, ja. Dus daar ga ik mee werken. En ik ga ook werken met de Intense Blocks. Ik heb ook de Intense potloden al klaargelegd. Maar ik heb ook de blocks en die gebruik ik eigenlijk veel te weinig. Dus ik had die toevallig vorige week een keer in een video gebruikt die nog niet uit is. Dus die komt nog. Wat lief, dankjewel Yvonne. En dus ik ga vandaag met de Intense Blocks werken. Die leg ik even aan de kant, ik heb ze nog niet nodig. Ik ga ook werken op watercolor aard papier. Oh, 300 gram, ze leg ik meteen hier neer. Van Vaas is dat geloof ik. Hè? En watercolor papier 200 gram. Dus dan heb ik zo'n beetje alles behalve de inkt. Ga ik dan nou zo meteen even vertellen. Even kijken, maar hoe zit ik nu te zoeken naar mijn zonnetje, waar is dat, of mijn maantje, waar is dat gebleven? Ik had een heel mooi maantje uitgeknipt. Dat is dus weg. Nou, dan moet ik mijn maantje opnieuw maken, denk ik. Hier geen maantje, nee, geen maantje. Nou, dan gaan we dat opnieuw maken. Even kijken, oh, nou dan pak ik dat waterkolenpapier maar even voor. Ik ga beginnen met de gewone Distress Inkt Ice Spudge. Dan heb ik mijn stempel weggelegd, maar die heb ik natuurlijk wel nodig. Ja, dat zijn pakken van 100 venten. Ik koop meestal groot in, dat is aardig goedkoper. En ja, ik ben er zo vaak doorheen. Dus ik ga de maan pakken. En een acrylblok. En die stempel ik met de Ice Spudge van Distress Inkt. De gewone. Dus niet de... Waarom deze? Omdat ik deze kleur wel heel mooi vind. En die is niet zo hard. En hij mag een beetje op de achtergrond blijven. Ik zit een beetje ver weg van mijn werk. Dus ik ga even een beetje kijken hoe ik hem de volgende keer naar neergelegd zal. Ah, het haalt toch bakstenen zo. Dat is wel flink. En dan pak ik meteen even een t-shirtje. Pak ik ook weer wat op. Zo, dan is die wat minder hard. Deze maak ik straks wel schoon. Dan ga ik hem wel even drogen. Een klein beetje nodig hoor, het is zo droog. Ik begin trouwens met de 300 gram papier. Nou, en ik was dus een stukje papier kwijt, dus ik ga ook even 200 gram even pakken. Dan stempel ik hem nog een keer. Normaliter doe ik dat met zwart, maar ja, nu heb ik hier toch de ijsplits heb liggen. En ik mijn papiertje kwijt was wat ik klaar had liggen. Ga ik deze even knippen. Nou, ik ga hem eerst even drogen, want anders zit daar het alles vol. Zo, dat is weer genoeg. Ik had bij de vorige gewoon een printpapiertje gepakt hoor, dat is eigenlijk al goed. Ik denk dat hij net, toen ik alles netjes neer aan het leggen was, uit het bakje gewaaid is. Dus hij zal wel ergens op de grond liggen of inmiddels al met allemaal papiertjes in de prullenbak.
Het is gewoon even een maskertje wat ik nodig heb. Dan ben ik uit buiten beeld aan knip. Ik moet ook eens gaan kijken hoe dat komt. Ik nu elke keer zo ver naar voren. Sinds de nieuwe telefoon moet ik elke keer zo ver naar voren gaan werken. Dat is niet echt handig, moet ik zeggen. En de beugel is niet veranderd. Dus even kijken. Dan moet ik hem een beetje... Zo. Zo is wel een beetje goed. Dan ga ik beginnen met de peacock feathers. En dan pak ik de oxide. Dus niet de gewone, maar de oxide inkt. Voor de oxide heb ik ook speciale borstels, dus daar pak ik niet de andere borstels voor. Hi Linda. Normaal heb ik altijd mijn glasplaat, dus dat is wel makkelijker met die inkpads, want dan kun je ze tegen de glasplaat aanschuiven, dan schuiven ze niet. Een beetje de zijkant. Dit kun je natuurlijk ook doen op een magneetvel en dan een magneetje erop zetten. Zodat je maan niet verschuift. Maar... Ik geef best een... Oh, dan zou ik nog kunnen, ja, een anti-slipmatje eronder leggen. Nou, dan ga ik die even zo. En dan ga ik nou over naar de oranje kleur. En dat is de Ripe Persimmon. Die namen. Dan ga ik ook een klein beetje in dat blauw. Dus ik vermeng het een beetje. Dat is wel een goeie, ja, een anti-slipmatje. Die heb ik hier ook nog wel een stuk liggen. Ja, ik zal normaal gebruiken natuurlijk mijn glasplaat, dus dan heb ik ook geen last van. Zo. En dan pak ik nu een andere kleur en dat is de Peel Paint. Ah, leuk David. Nou, die heb ik eigenlijk hier niet meer nodig, want ik kom hier niet in de buurt. Dus dat mag ik zo wel doen. Mijn groen een beetje bijgevuld waren. Ik weet nog kort eens kijken welke navulling ik hiervan heb, want ik heb er wel van. Ook hier ga ik weer een beetje in dat oranje. Het wordt ook steeds meer, hè, dat Halloween in Nederland. Is vast er helemaal niet. Nu heb ik een kleinzoon, die is op Halloween, is op 31 oktober, ja, dus altijd met Halloween. Dus dat is, ja, nu sindsdien maak ik wel vaker, omdat dat wel een beetje bij elkaar past natuurlijk. Halloween kaarten. Nou, dan wou ik hetzelfde borsteltje, maar dan doe ik een beetje Forest Moss. Dan doe ik een klein beetje aan de onderkant.
Ik moet leren om mijn vingers dus niet op de oxide te zetten. Dat vergeet ik dan weer, ben ik te druk. Eerst vlekken komen. Dan kan het zijn dat een plekje daar helemaal niet meer zit. Ah, nou, nu al niet meer. Dan pak ik even mijn babydoek, zo ben ik vergeten te pakken. Maar goed, alles is bij de hand. Ik heb alleen niet meer zoveel ruimte hier. Het staat hier helemaal vol met dozen. Rara, wat voor zouden we? Dus ik kan mijn spullen niet meer zo ver naar achteren schuiven. Zo. Dan ga ik maar even aan de kant leggen. Dan ga ik deze even verhitten. Even herrie maken. Ja, de oxide is ook navulbaar. Ik heb ook navelflesjes gedaan. Maar niet van alle kleuren. Ik heb de eerste kleuren, daar heb ik meteen een navelflesje van gekocht. Maar ik weet niet meer welke de eerste kleuren waren. Zo. Ik zal eens even kijken. Volgens mij staan ze hier achter me. Als je dat ziet. Bij kan wel ook zijn. Kijk, zie je? Van de oxide zijn ook gewoon navelflesjes. En het beeld staat stil. Of ik... Oh, nee, nee. Ik heb ze nog niet gebruikt. Eigenlijk veel. Maar helemaal niet trouwens. Dus vandaar dat ik ook toen gestopt ben met bijkopen. Dus nu koop ik gewoon welke kleur er leeg is. Nou, we gaan eens even kijken. Wat was de volgende stap? De volgende stap is stempelen van... De Scarecrow. Even kijken op welke dat die paste. Niet op deze. Dan moet ik toch deze even eraf halen. En dan heb ik gewoon mijn Verifine Onyx Black gepakt. Je kunt ook gewoon de Verifine Clair pakken. Dat maakt niet zoveel uit. En ik ga hem nu even rechtstreeks stempelen op het papier. Ik inkt hem wel even. Dan ga ik even op hoop van zegen. Goed toe. Ik zei wel, ik zet het er ver af. Hi honey. Leuk dat je er ook nog even bij bent. Nou, vooral de vogel en onderste stuk... Moet ik nu hebben. Kijk, hij is helemaal wel aardig gelukt. Dat ik een babydoekje heb. Meteen een beetje schoonmaken. Oh, sorry. Dan ga ik de... Ja, het is volgens mij mais moet ik het voorstellen. Ook gelijk stempelen. Even kijken. Deze kant denk ik. Andere kant. Nou, wacht even kijken. Deze kant. Die kant gaat door, denk ik. Zo. Ik denk dat het beter gaat zo. Ik wil niet met mijn hoofd in de camera. Ik zou het moeten echt uit gaan zoeken, want... Kijk, voilà. Die is goed. De andere er ook even bij. Dan ben ik iets vergeten, maar dat kan ook wel. Ja, dat kan wel. Denk ik nu in één keer aan. Want ik vind die maan toch wel te wit. Ik zeg, dat kan nog wel. Oh,
Alweer niet, Femke? Dat doet hij vaker, hè? Nou, wat ik dus vergeten was, maar ik ga eerst even dit zwart even drogen, wacht. Ik heb die maan, die vind ik te licht. Kijk, en ik heb hier ook een beetje die maan wat grauwige kleuren gegeven. Hoe heb ik dat nou gedaan? Nou, ik ben begonnen met de blauwe. Eerst kijk eens niet te veel op zit. Gewoon een beetje van het blauw. Wat er op je borsteltje zit. In die maan. En jullie zullen mijn hoofdscherm niet zien. Het is echt maar een beetje. Nou, dan gaan we naar de groene toe. Het is maar een heel klein beetje, maar dan zie je wel dadelijk. En nu het oranje, want het oranje wil ik natuurlijk niet te veel. Die veeg ik zeker af. Maar dan haal ik mooi dat witte mooi weg. Een klein beetje blauwer uit je pers kan krijgen. Ja, jullie kunnen dat denk ik wel zien. Ik weet niet als ik hem dichterbij haal. Ja, is lastig. Het is lastig te zien. Maar het gebeurt wel. Het witte is er vanaf. Even kijken, hoe moet ik nu nog stempelen? De vogeltjes. Ja, dat kan ook wel mooi. Wel een grote acrylblokken voor, maar zo. Even kijken. Nou, en dan ga ik dit even aan de kant leggen. Dan kan hem ook wel even misschien eerst even spetteren. Dat kan ik ook nog even doen. Van tevoren. Even wat grove druppels wil ik hebben. Zo. Dan hoef ik dat niet te verhitten. Dan kan nu tussentijd drogen. Zo. Kijk. Deze ging beter dan mijn vorige. Er zitten niet zo heel veel grove spetters op, maar deze wel. Dat vond ik gewoon eigenlijk wel leuk om er zo bij te doen. Deze leg ik even aan de kant. En dan ga ik even opnieuw die scarecrow stempelen. Hi, Suzette, gezellig. Dus die ga ik even nog stempelen. En dat doe ik dan op de 200 gram, want ik wil het wel kunnen knippen. En 200 gram gaat makkelijker. Even kijken. Gaat hij nou niet meer uit? Ik heb natuurlijk net die maan zitten knippen, maar... De tafel kraakt een beetje. Kijk. Nou, hij is mooi diep zwart, dus daar ben ik wel blij mee. Had ik nog een babydoekje. Die kan aan de kant. Het is nu alweer helemaal vol, hè?
Nou, ga ik deze ook weer even verritten. Ja, sorry voor de herrie, maar deze verrit sneller, dus dan pak ik liever deze. Hi, Karin, gezellig. In de tussentijd dat het rest pak, is de dadelijk al droog. Even kijken. En dan ga ik nu beginnen met inkleuren. En ik ga dan gebruik maken van de Intense blokken. Je kunt natuurlijk ook de potloden pakken. Ik heb hier de potloden ook. Kan ik een stukje mee doen. En dan kan ik ook een stukje laten zien van de blokjes misschien. Ja, ik ga eerst een stukje van met de potlood laten zien. En dan laat ik daarna een stukje met de blok zien. Even kijken. Hi Alice, ook nog lekker gezellig. Kijk, ik zet gewoon een klein beetje met mijn potlood aan. En dan ga ik daar beginnen waar ik het de donkerste wil. Hè? Dus zo doe ik het met potlood. Ik hou altijd een stukje keukenpapier in mijn handen. Want mijn penseel hoeft niet zo nat te zijn. Kijk, wat een intense kleuren dat zijn. Het heet ook niet voor niks intense. En de blokken zijn eigenlijk om achtergronden mee te maken. Maar goed, dat doe ik dan weer te weinig mee. Maar ik dacht, wat ik nu aan het doen ben, dat kan ik ook heel gemakkelijk met die blokken doen. Kijk, en nu wil ik het hier wat donkerder hebben. Maar als ik met het potlood hier weer overheen ga. Ja, dit zijn krijtjes. Dan, dat gaat niet. Dat is niet goed voor mijn potlood. Dus dan pak ik het zo eraf. Dus... Toen kwam ik eigenlijk op het idee van, god joh, weet je, ik kan ook wel mijn blokken pakken. Nou, dan neem ik het weer mee. Dat is nu de bedoeling. En dan zie ik dat in beeld een hele andere kleur is als dat ik hier, hier heb. Bij jullie lijkt het heel erg blauw, het is echt wel aqua. Green aquamarine is het. Nou, dan ga ik nu even verder met... blokken. Tenminste zover als ik de kleuren kan hebben, want ik heb hier een doos van 24. Ik heb in de link heb ik een doos van 36 staan. Gezellig Patricia. Ik kan altijd terugkijken, dus het moet geen probleem zijn. Even kijken, en dan had ik voor de jas groen gekozen en voor de broek oranje. Dus dan gaan we oranje pakken. Nou, jullie kunnen zien hier. Ik heb pas oranje gebruikt. En dan kun je zien dat hier kuiltjes in zitten. Met het wil een tissue. Kijk, dan pak ik gewoon vanuit dat kuiltje, ga ik gewoon verder. Dan pak ik gewoon wat, ja, inkt zal ik zeggen, op. En dit gaat gewoon heel makkelijk. Nu heb ik best veel inkt aan mijn penseeltje zitten. Ik pak eerst even de donkerste stukken. Dan veeg ik een beetje weg. Meer weg, want het is nog te. Kijk, heb ik weer nieuwe nodig? Dan pak ik daar gewoon weer hier vandaan. En ik zie niet alle commentaren nu, want nu ik het inkleuren ben, moet ik wel een beetje opletten. Toch wel een beetje binnen de lijntjes kleuren. Komt het hier niet zo heel nauw, want ik ga daar toch knippen, maar goed, ik ben wel van binnen de lijntjes. Toen haak ik er pas met. Ja, maar dat zijn denk ik toch wel weer andere. Dit is echt, echt wat er in het intense potlood in de stift zit, zeg maar, zit, is hier een krijt van.
Dus wat hier zeg maar dit in zit, dus die stift, dat is precies hetzelfde, kun je ook zien, precies dezelfde kleur. Ik hoop dat je het zo kan, als ik hem bij elkaar hou, precies hetzelfde. Dus ik denk dat Tim met iets anders kleurt, maar dat weet ik niet zeker, want ik kijk eigenlijk laatst niet zo heel veel Tim. Hield het er allemaal bij, maar ik heb gewoon tijd meer om het allemaal bij te houden. Een beetje donkerder, zo. Maar nog een beetje donkerder. Nou, dan gaan we over naar een groene. Ja, dat dacht ik al, dat de nieuwe potloden er wel een beetje op lijken. En die waxkrijtjes, dat is denk ik inderdaad wat anders. Maar het kan best zijn dat ik zelfs hier op liggen hoor. Maar even kijken, groen. Dan moet ik even een beetje kijken naar het groen wat ik... Even kijken. Dat ik dezelfde kleur groen heb als dat ik wil hebben. Ja. Kijk, hier zit zelfs ook een heel klein kuiltje in. Maar hier geeft je bij de schaduw al aan waar het donkerste moet. En de potlood is natuurlijk heel handig. Ik denk dat mijn penseeltje nu te droog is. Ik draai wel mijn werk regelmatig. En ik doe alles met ronddraaiende bewegingen. Dan sla ik dat kleine stukje hier over. Want we willen het eigenlijk een andere kleur te geven. Ik wil de bovenkant wel lichter hebben. Succes David, ik kom straks ook nog even kijken als ik klaar ben. Kijk, dan had ik nu de potlood gepakt, dan had ik dat meteen helemaal kunnen bedekken. Dat gaat dan dus nu niet. Nu heb ik wel erg veel. Dan is dit wel een heel stuk groen, donker, dus dat... Ik heb ook natuurlijk deze keer altijd met mijn grijze haar in beeld ben, maar... Mij valt er nog wel mee. Hierboven ben ik dus niet zo tevreden, dus ik moet even dat corrigeren. Mag voor mij nog wat. Zo. En ja, jullie zien er wel, hè? Alles in ronddraaiende bewegingen. Blijf ik altijd op aan het hameren. Ik wil ook overal proberen om een beetje schade erin te brengen. De kraag staat omhoog. Even kijken, want dat is echt heel zwart hier. Hier is bijna geen kleur in te krijgen, maar ja, toch doen, want je ziet het wel.
is wel heel anders kleuren dan dat je met potloden kleurt. Ook met intense potloden is het heel anders kleuren, vind ik. Maar dat is sowieso met aquarel potloden. Nou, draai eens mee. Zo, kijk, dan heb ik er toch een beetje schaduw in. Ik hoop dat het al een beetje hoger laat. Niet zo zacht dan. Ja. Oh, hij was al weg, ja. Die nieuwe potloden, die zijn er nog niet, Tricia. Even kijken, ga ik in de mouwen ga ik ook nog even een klein beetje oranje doen. In dat biesje hier. Even al bij de kant even aan. En dan was ik het een beetje uit. Nou. Te veel uit was natuurlijk, want dat was te licht. Zo. Even kijken. En wat had ik dan voor de... Goed, had ik een hele donkere. Even kijken, wat is dit? 2000. Wat is dit? Even kijken. Kijk of ik dezelfde kleur heb. Weet je? Dit is de 2020. Zit er niet toevallig ook in? Nee, die zit er niet in. Dus we gaan voor de 2000. Wordt die gewoon een beetje anders? Of is dit blauw? Even testen. Nee. Het is heel donkerbruine. Dan begin ik ook weer hier in de hoek, waar die donkere strepen zitten. Nou, mag die nog wat donkerder? Zo pak ik hem even opnieuw. Inkeuren is altijd wel even een beetje tijd, kost altijd wel even een beetje tijd, maar... Volgens mij blijf ik nog wel redelijk binnen de lijntjes, hè? Ik zie jullie commentaar scrollen, maar ik ga eens even kijken. Even kijken. Hi Terry. Nice to see you here. Yes, it's a gorgeous stamp set. Yes, that and then here. Dan ga ik over het Nederlands, sorry. Hieronder ook nog die paal, want die ga ik daar ook uitknippen. En dan heb je weer snel te veel, want je hoeft niet helemaal zo donker. Kijk, daar ging ik even buiten de lijntjes, maar ook dat is niet erg. Want dat zie je daar niet. Even kijken, dan moet ik dat blauw nog even hebben, maar dat heb ik niet in die kleur. Dus dan pak ik even blauwe potlood. Dus heb je ze, de bloks, dan lekker gebruiken. Klein beetje. Zo.
Nou, dan wil ik dat, dat gezicht wil ik een beetje jute hebben. Jute kleur. Dus ik dacht, een beetje deze kleur. En dit is de 1800. Zijn jullie ook zo blij dat het een beetje afgekoeld is, jongens? Ik ben echt een fan van de zomer, maar dit vind ik echt niet meer zo leuk. Ik ben blij dat ik weer normaal kan slapen. Dankjewel, Jenny. Hieronder is ook nog een beetje jute. Maar je kunt dit natuurlijk ook gewoon met gewone potloden doen als je zegt van nou, die heb ik. Ik doe het nou met of met een distress inkt of ja, net wat je zelf leuk vindt. Deze kleur wordt een beetje mat. Maar goed. Hij mag terug in een doosje. En wat ik zie groen, die mag ook terug in een doosje. Heb ik alles gekleurd nu? Ja, nu heb ik alles gekleurd. Dan gaat deze weer aan de kant. En nu komt even het saaie werk. Nu ga ik deze knippen. En nou, we zijn nog. Ik moet snel gaan knippen. Kijk, en dan knip ik die kraai ook meteen weg. Zo, ik knip altijd eerst even de grove stukken. En de sprietjes onder de broek, die knip ik ook gewoon weg. Daarom heb ik dus eerst hier die opgestempeld, want dan komt er daar dadelijk mooi onderuit. Dus dan hoef ik niet bang te zijn dat ik weet hè, die sprietjes zo goed moet knippen. Nee, dat hoeft niet, want die heb ik al gestempeld en ik pak hem er dadelijk gewoon overheen. Ik dacht dat ik misschien te vroeg klaar was, maar nu ben ik bang dat ik te laat klaar ben. Maar goed, het is nooit te laat toch? Zo. Dit stukje knip ik er dus ook af. Kun je dat zien? Ja, dat kun je wel zien. Zo, hoppa, die gaat er ook af. Ook de sprietjes van de haren. Die gaan gewoon niet geknipt worden. Zie je, die heb ik ook gewoon weggeknipt. En omdat het zo donker is op die hoed, kun je die kraai, kon ik die kraai ook heel makkelijk wegknippen. Dan doe ik dit. Kijk, dat had ik in de vorige ook gedaan. Hè? Ja. Deze kant knip ik ook gewoon rond. Omdat hier van die hele kleine gleufjes in zitten, dat kan wel. Maar ja, nu ik het toch zo doe, ga ik voor het gemak. Nee, dit is een krom schaartje. Dit is een heel oud pergamano schaartje wat je niet meer kunt kopen. Daar zei ik er meteen bij.
Want ik heb er heel lang naar gezocht voor reserve. Maar dit schaartje is al denk ik 30 jaar uit. Maar dat blijft zo scherp. Je kunt ook zien aan het zakje. Want kijk, dit is het originele zakje. Het is al 30 jaar oud, het schaartje. Maar dan kun je echt hele spits in een hoek mee knippen. Er zit echt een hele spits punt aan. Zo. Een klein stukje. Zo. Oh. Ik gooi hem op de rand maken. Maar ja, nu heeft hij wel van die witte randen hier. Dat vind ik dus niet mooi. Dus wat heb ik dan? Die heb ik ooit allemaal gehaald, die ProMakers. Maar die vond ik dus niet zo fijn. Alleen zwart heb ik gehouden. Ja, ik weet het ook niet. Dat met de kringloper. Dus ik ga nu even heel voorzichtig langs dat zwart. Want het is een alcoholbasis. En dit is natuurlijk aquarelpapier. Dus dat zuigt iets meer. Maak ik dat randje zwart. Zo. En dan heb ik die heb ik klaar. Dan moet ik even kijken wat die. Deze, die zijn nog niet mooi op kleur. Dus die ga ik. Maar daar pak ik denk even snel potlood voor. Dat gaat iets sneller. En ik zie dat ik al een beetje. Dus die ga ik even ook nog wat extra groen geven. Zo. Ga ik gewoon over die oranje heen. Maakt allemaal niet uit. Ik hoor mijn kleinzoon beneden door de video bellen. Ik hoor hem eerst schreeuwen. Hij is altijd zo enthousiast als zijn opa aan het andere kant zit. Zo vind ik die kleinigheid misschien ook eens pijnlijk aan mijn. Ja, weet je, als je heel veel moet knippen, is dat niet fijn. Maar dat is met dit schaartje ook niet. Maar dat vind ik sowieso bij bijna elke schaar niet. Als je veel moet knippen, dan heb ik ook al van die deuken in mijn hand. Die op een gegeven moment pijnlijk beginnen te worden. Ik weet niet of jullie dit zien hoor, want het is maar een heel klein beetje. Dat moet wel even gebeuren. En nu ben ik het een beetje snel aan het doen. Even kijken. Hier mis ik nog wat groen. Hier nog wat.
Even kijken. Nou, de volgende stap is dit erop plakken. Ja, en het buigt altijd een beetje zo naar binnen. Dus dan kunnen jullie zien aan de achterkant hoeveel zwart dat al afgeeft. Zo. Even, ik pak hem even op, dan weet ik ook of dat ik hem helemaal goed heb. Hier moet hij wat hoger. Allemaal wat hoger moeten. Kijk, zie je hoe mooi dat er is? En dan heb je hier onder die sprietjes toch nog, hier onder die haren heb je nog. Je kunt zien, kijk die haren, nou hier een stukje van die hoed. Die kraai, nou die kraai kun je eventueel met een gelpen nog wat bij kleuren, zeg maar, dat wat zwarter maken. Nou wil ik er ook nog tekst bij, die zit er ook bij, die stempelset. Even kijken, en ik had hier straks bij de Light of the Moon en ik denk hier dat ik Happy Fall pak, nu een keertje, even iets anders. Ik heb toch een kleine. Dan heb ik nu twee dezelfde kaarten. Dan zit er toch een beetje een andere tekst op. Dankjewel Yvonne. Nou, leg me gewoon even aan de kant maken. En dan had ik, even kijken, als het goed is, ergens een gelpen. Oh ja. Dan heb ik hier een blackliner, 4 mm. En dan ga ik even om dit tekstje, ga ik even gewoon heel rauw, zo niet terecht, dat wil ik niet. Het is Halloween, hè, dus mag ook een beetje. Zo. Kijk nog een keer. Zodat je wat dikker wordt. Dan kun je zeggen van nou, doe ik het in één keer met een dikke. Nee, dan krijg je het niet zo mooi gekarteld. Zo. Zo. En dan pak ik mijn groene borsteltje weer even. Of zal ik deze keer een andere kleur doen? Nee, groen is mooi. Denk ik. Ik zal hem even voor alle zekerheid verhitten. Dat denk ik wel genoeg. Ik zal eerst even mijn naald erin doen hier. Dan pak ik weer de peel paint, de oxide. En dan wordt hij lekker een beetje mistig ook. Ik weet niet of jullie dat ook kunnen zien. Dan wordt de tekst zeg maar ook een beetje, ja, ik vind hem een beetje mistig geworden. Ik zal hem zo even laten zien. Ah. Even een weekend samples gezet. Gezellig. Nou, ik heb van het weekend ook niet zo heel veel afspraken. Dus. En aangezien ik mijn andere kwijt klaar heb. Ik moet wel nog een live voor Lisbeth Craft Design voorbereiden voor woensdag. Dan moet ik nog even bedenken. Deze probeer ik dan ook een klein beetje met die boogjes mee te knippen. Dat het duidelijk ook niet helemaal recht is.
Dan ga ik precies hetzelfde doen met die marker. Oh, vergeet dat. Nou, je kunt gewoon terugkijken, joh. Geen je. Kijk, dan maak ik dit ook even zwart. Dit is wat makkelijker dan het poppetje net, want dit gaat wel rechter. En die ga ik dan mooi hier inplakken. En die andere had ik dus By the Light of the Moon gedaan. Nou, jullie zien al, er komt ook nog wel wit bij het pas. Maar dan ga ik hem eerst opplakken. Een beetje op de gok dat ik een beetje recht heb zo. Zo. En dan heb ik, een sjaaltje gepakt. Even goed schudden. Maar dan kun je gewoon een postcardpen van pakken ook hoor. Want ik had gewoon toevallig een sjaaltje bij de hand. Zo, kijk eens hier nog even wat bij zijn mond nog wat stiksel. Kan ik beter gewoon zo trekken. Zo. Dat hebben we die ander niet gedaan hoor, maar goed. Dan heb je ook weer net iets anders. Dan heb ik hier, ik had een witte, oh wacht, ik heb nog iets anders gedaan. Wat had ik nog gedaan voor de rand? Oh, dat was de bruine. Waar heb ik die gelaten? Ik zie nu in één keer dat de rand bruiner is. Die heb ik dan weer gewoon met mijn vintage foto gedaan. Dingetje, dat is bijna versleten, dat blokje. Even dat randje nog wat aanzetten. En dan maakt het echt meteen ook weer meer af. Ik wil hem dadelijk even omhoog houden. Kunnen jullie dat meteen zien. Die vintage foto is bij mij toch wel heilig hoor. Die gebruik ik zo vaak. Dat is dan weer de gewone. Komt ook gewoon zo'n klein blokje hier op liggen. Je kunt echt niet meer zien dat het... Kijk, zie. Maak het meteen... Je rand nog wat doet, maak het meteen af. Nu heb ik dit even wegpakken voor alle zekerheid. Dat ik nu dadelijk mijn kaart ook vol smeer. Zo. Kijk, mijn vingers een beetje schoon zijn, denk het wel. En anders veeg ik ze nu aan mijn broek af. Kijk, dan heb ik... Bij de vorige had ik een groene. Kaart, maar nu heb ik een oranje gekozen. En dan gaat er eerst een zwarte op. Ik denk al zo. Oh ja, dat is een. Dat is zodat ik mijn pin niet kwijtraak, mijn speld niet kwijtraak, zeg maar. Er zit een speld in de top van die lijmflesje. En die raak je elke keer kwijt. En er zijn speciale spelden die niet roesten. Dus En die heeft een lieve kijker voor mij gemaakt. Zo, nou dat, zie je, dat is als ik er een beetje ver van af zit. Nou, dat is beter. En dan ga ik een witte lager op doen. Loslaat. Ja.
Kijkt hij op die nieuwe iets liever? Oh, ik dacht dat hij wat strenger keek. Hier heeft hij echt van die... Want hier maar, ik heb nooit twee dezelfde, precies dezelfde kaarten maken. Ja, maar dat gaat wel. Maar... Kijk. Nou, heb ik weer mooi twee kaartjes af. Om een beetje aan de kant schuiven. En ze kijken ook weer heel anders hier. Dit kijkt toch weer. Ja, ik weet niet, het popt een beetje op met dat oranje. Dan dat groen. Het kijkt meteen heel anders. Ja, dat kan zijn dat zijn kopje wat lichter van kleur is. Zou kunnen. Nou, ik heb ze klaar. Zijn er nog vragen? Kijk, bijna precies op tijd. Bijna. Dankjewel. Ja, ik heb ook geen spijt dat ik alsnog de stempel gekocht heb. Ik had hem eerst laten liggen. En daarna heb ik hem besteld. Toen ik in de winkel was, had ik hem laten liggen en daarna heb ik hem besteld. Dus... Dankjewel Yvonne, dankjewel Ellie, Patricia. Nou, dan ga ik nu stoppen en dan wens ik jullie ook allemaal een heel fijn weekend. Volgende week woensdag ben ik bij Elizabeth Craft Design. Maar wat ik dan ga maken, dat weet ik nog niet. Maar dat zien we dan weer. Nou, fijn weekend en tot de volgende keer. Doei doei!